Snip, snap, snoren. Vooral schreven en verteld door Jan de Jong. Een verholtje uit boukje kwa jongens. Dat ik dan mal geschreven heb. Het boukje kan je gewoon kopen bij boukhandel. Of dan nog vragen dat zij hem bestellen. Hij is uitgegeven door uitgeverij Profiel. Kwa jongens. Over een dorp waar jonkjes wonen. En ook wist je dat je in de eerste klas van legere school zit. En dat je door allerhande avonturen beleven. Ik lees je door nog een stukje uit het verholtje een leutje potje. Er was een leutje potje geboren en dat wist je, dat wil nooit met, maar die jongens waren allemaal uit stuur. En pa dacht van, ik ga maar eens een dag met haar op stap. En nou stonden ze allemaal bij bed achter het huis. Klaar om met bed zien pa in auto naar daar toe te gaan. Elk een leutje tasje met wat stoetjes in slik bij haar. Jongens, keek me er onderwegs weer ook goed. Zo eibels mooi al die bossen op Drent. Ze moesten er natuurlijk nog een mooi moot in het bos, met een grote zaadvlakte. En weer verbozen over zoals de rook, zo lekker. In hem was het gelukkig nooit erg druk. Daar dat je aan zijn buik zagen of op een plootje en nog stoef bij. Wel achter een hek of een gracht. Maar zo konden ze zo wel mooi zijn. Beeren, olifanten, kamelen en een vieze woddebak vol met nijlperen. Doe vuils die hier zeker wel toes met al die beesten, haar Piet altijd snut zegt. In die dikke strontlucht bedal zeker, zei Hoos er nog maar eens achteraan. Het was noffelijk, en ze had die te keurt en vergaten Hoos hun stoetjes. Bet zien pa rijp op een gegeven moment dat ze er eerst maar eens bij zitten gaan moesten voor wat te drinken. Jongens hadden geen zitten gehad en met nog een dikke ijsko in haat moest hij maar gauw weer wieder. Wie hebben ons familie ja nog nooit zo'n, grapte Snut. Betsy pa haar nog een put saus gekocht. Daar ben hij open gek op, wisten jongens. Open in alle moorten en soorten. Allen en halleuje oopkes en chimpansees die in een groot hok aan het maaljogen waren. Achter kan daaraan door autobahn, over Polen en in tijd ook nog even aan touwslingen. Jongens laagden er de buizen uit. In boeten zat er ook nog een paar achter het goos met een hek ervoor. Daar konden ze mooi een paar sausjes vouwen. In een huddentje van het hok zat een vergreelde oorloop stoens te kijken. En Piet zal hem wel even de gek aansteken. Maar oorloop wil hal geen sausje en keek stief aan de kant uit. Krekt of er geen mens was. Op kwam nooit van stee. Zelfs nooit met lange neuzen maken en malen bek trekken. En nou Piet het geluid van franterig al opmaak, keek er nooit op of om. Den nog maar eenmaal met een sausje bebaarden, zei Piet. En nou leidde het sausje bij ongeluk achter het hek uit aan het vallen. Piet hong over het hek en wilde mij weer pakken. Jongens konden er nooit zo gauw aan kijken. Maar in nam al op een room aan het goos. Hij stak zijn griepvingers de deur en trok Piet een dikke toe voor het kop. Die belkte en reerde al riezels. Al buisten en daar en toen bieden kan er. Me zat niet verbisterd stief te kijken wat of daar wel nooit gebeurde. Piet met aan kop en zij moesten gauw in om een plaaster. Elk was voortgenezen van open. Wat een gemeine male lieders, zei Snuts. Ja jongens, zei Betsy pa, dat komt er nu van. Jullie hebben ze wel al een tijdje zitten plagen. Gelukkig was Schrik de ergste en viel dorp met. Zij wilden eerst nog even spelen in speeltroen en moesten dan ook maar eens weer de boel zijn. Nou zij daar en toen door een zon
kwamen ze nog bij ezels langs. Daar kon je op rijden. En dan liepen ze in een rondje bij het hek langs. Dat moest nog maar even weten, dacht jongens. Pa zei, laat dat nou maar, want het zijn ezels. En je weet maar nooit. Maar jongens moesten en zouden een rondje rijden. Het ging om een rokel. En Bert en Hoos hadden ezelzuls in draf. Piet reed halfdal achteraan. En ezel had wel al een tijd, zag ik. Halverwege dacht ezel dat het mooi geweest was. Hij keek met een stieve kop over het hek en er was geen beweging meer in te krijgen. Wat Piet ook maar deed. Snut, zal hem wel even helpen en gaf ezel een flik voor het gat. Ezel keek vergreeld en zette zakken erin. Piet kon hem nooit goud vasthouden en hong een gegeven moment vuur over om hals van ezel. Piet en ezel keken al benauwder en ezel begon harder te runnen. En toen hij vlak bij aan de ezels kwam, die had moest om te kijken waarof er wel niet gebeurde, bleef hij ineens stokstief staan. Piet schoot lang goed ezel voorbij, tussenaan de ezelsdeur, midmaak ezelstront, wat toch op grond lag. Hij zag er nooit uit. Bert's pa schudkopte. Hier was hij al bang voor geweest. Het ging weer veel te mooi en het was nou echt tijd om naar huis te gaan. Er hong dikke strontlucht in de auto. In rompkes moesten de zuls een eentje bij lus. Jongens hadden weer halver aflaagd en er was dommee weer genoeg te vertellen thuis. Het was een uibels noffelijke dag geweest en ik bedankte Bert zijn pa. Toen Piet thuis was, had zijn pa hem aangekeken en me eens vroeg: bist u wel in daar toen geweest? Hou dat zo, had Piet vroeg. Nou, ik had eerder gedacht dat u bij boeren het werk geweest was. Daar hangt hier zo'n dikke strontlucht. Piet zag dat Moeke gniffelaagde.